Als eerst spray ik de Ghoul glansspray in mijn haar. Het zorgt ervoor dat mijn haar de hele dag goed blijft zitten en het geeft net die extra glans. Hierna borstel ik mijn haar goed door, zodat de Ghoul glansspray goed door mijn haar wordt verspreid. Nu kam ik de plukjes strak naar achteren. En nu kan het touperen beginnen. Ik toupeer alleen de voorste plukjes van het haar, zodat het wat meer volume heeft. Nu borstel ik het naar achteren, want anders ziet het er wel een beetje gek uit. Als laatste maak ik een hoge staart en maak ik nog wat plukjes los, zodat het wat speelser lijkt. Deze haarstijl draag ik vaak en ik hoop dat jullie hem leuk vinden. Als eerst borstel ik mijn haar, zodat het klitvrij is. Nu pak ik de eerste voorste plukjes en die steek ik naar achter. En nu pak ik een elastiekje. En nu maak ik een halve soort knot. Maar niet als het hipsterknotje waar het onbekend staat, maar als een soort halve paardenstaart. En ja, dat vind ik net wat speelser en wat leuker. En aan de voorkant hou ik nog wat plukjes los en dan ben ik klaar om te gaan.